De nabestaanden van de eerste Surinaamse vakbondsleider, Louis Doodle, willen meer erkenning voor zijn nalatenschap. Daarom zegt Journey Doodle, nichtje van Louis Doodle, blij te zijn met de stap van de FNV, de grootste Nederlandse vakbond, om een zaal in hun regionaal vakbondshuis te vernoemen naar Louis Doodle. De zaal is gisteren op de 116e geboortedag van Doodle geopend. Doodle ziet graag dat er meer in Suriname gebeurt ten aanzien van de erkenning van Louis Doodle. Namens de familie vinden we het een eer dat er al kleine stappen worden gemaakt naar de erkenning van wie de persoon Louis Doodle was. Ik vind dat er meer gedaan moet worden, hoewel er al bij kleinere stappen weer toch wel wat is gedaan toen. Mijn nicht Nina Jurna is toen in een commissie geweest samen met de meneer Emiel Wijntuin, Henk Herrenberre en meneer Haakmat. Om toen het borstbeeld van Louis Doodle in 2013 tot werking te maken. Op het CIFES, dat is aan het Geersvlijt. Gaan we terug naar de jaren 70, 80 meer. Gaat mijn dank vooral uit naar meneer Emiel Wijntuin, en die er niet meer is, die namelijk twee boeken heeft geschreven ten aanzien van de heer Louis Doodle. Meneer Henk Herrenberre, die ook altijd de motor was ten aanzien van, laten we eens nu praten over een grote Surinamer, Louis Doodle. Hij is namelijk ook in lijn met Anton de Kom. We hebben al een universiteit naar Anton de Kom genoemd. Recentelijk heeft ook de eerherstel plaatsgevonden van Anton de Kom. Nu vragen wij, meer als burger van Suriname, maar ook als familielid van Louis Doodle, ook vanuit de Surinaamse overheid, met de toekenning dat hij de minister toen had aangegeven een commissie samen te stellen, wil hierbij weer herdenken na zijn geboortedag en na zijn geboortedag, dat die commissie nu wel moet komen, want voor historici belang, voor de vakbeweging is het ook van belang. En laten we een voorbeeld toch nemen van de Nederlandse overheid, dat zij ook alvast zijn begonnen vanwege het feit dat juist Louis Doodle in de koloniale tijd toen opgesloten is geworden. De op 23 juli in Nederland opgerichte Louis Doodle Stichting heeft vertegenwoordigers in Suriname, Brazilië en Curaçao. De stichting heeft als voornaamste doel eerherstel van Louis Doodle. Wij gaan als stichting van Louis Doodle voor de eerherstel, erkenning van de eerherstel, de waarheidsvinding, het herschrijven weer van de Surinaamse geschiedenis. Er is wel bij monden toen verteld over Louis Doodle, wie hij was, maar officieel is er nog niets uitgekomen. Er zijn vragen, wij als familie, maar ook veel Surinamers stellen die vragen. Waarom is er een Surinamer 43 jaar opgesloten toen er is aangegeven dat hij maar voor een observatie was opgesloten? Waarom zijn wij hem vergeten daar? Moet ik aangeven binnen de familie dat het getraumatiseerd is geweest om als naam, en daarvan ben ik persoonlijk mee geconfronteerd, Doodle te heten. Je weet, mensen houden, vertellen dingen, ze vertellen de grootheden, maar mensen houden meestal ook vast aan het negatieve. Hij was gek, terwijl hij niet gek was. Hij kwam op, men heeft hem gek verklaard, en zoals mijn nek Nina Jona vaker heeft aangegeven, en ook met het recente boek, mag ik niet vergeten, meneer Matumbats heeft een uitgebreide uiteenzetting gegeven van wat er allemaal met Louis Doodle is gebeurd ook. Dat was Journey Doodle, een nichtje van de eerste Surinaamse vakbondsleider Louis Doodle. De familie hoopt dat ze zo snel als mogelijk inzage kan hebben in het medisch dossier van Louis Doodle, aangezien dit document een belangrijke rol zal spelen in het eerherstel van deze grote Surinamer.